Naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Geest, één God. Amen. Welkom bij een nieuwe aflevering van De Hemel op Aarde. Vorige aflevering waren we al begonnen met het eerste gedeelte van de liturgie en nu gaan we verder met het tweede gedeelte. Het tweede gedeelte heet het liturgie van het woord. En dat zit eigenlijk al in de titel, het woord, en nu gaan we ook echt dingen horen vanuit de Bijbel. En de vijf lezingen die eigenlijk hier naar voren komen zijn de Paulinische brief, de katholieke brief, de handelingen, het synaxarium en de evangelie. Dat zijn de vijf lezingen die gelezen worden en dat zijn teksten vanuit de Bijbel die ons ook begeleiden in ons geloof. Vooral vier daarvan, de Paulinische katholieke handelingen en evangelie, zijn direct uit de Bijbel. En het synaxarium, dat zijn de verhalen van de heiligen. Maar daar komen we zo nog even op terug. We beginnen de liturgie van het woord, begint de priester eigenlijk met de wierookrondes van de liturgie. Hiervoor was het wierook eigenlijk nog niet gebruikt in de liturgie, maar nu begint hij hiermee. En dan zien we eigenlijk dat er een wisselwerking is tussen wat de priester aan het doen is en wat de diakenen aan het bidden zijn. Want als we dan luisteren wat de diakenen aan het bidden zijn, is dat de hymne Taishori, wat eigenlijk staat voor het gouden wierookvat. En de priester begint met wierook in het wierookvat te plaatsen. En dat doet hij met vijf lepels wierook. Ten eerste als een offer van wierook van Abel, van Noach, van Melchizedek, van Aaron en van Zacharias. Allemaal oude offers van het Oude Testament. En dat zien we ook weer terug, dat er een wisselwerking, als een vergelijking is tussen het Oude Testament en het Nieuwe Testament. Dat we eigenlijk continu een referentie hebben terug naar het Oude Testament. En dan begin de wierookrondes, eigenlijk de populaire wierookrondes in onze kerk. De allereerste is de wierookronde van de Paulinische brief. Tijdens de Paulinische brief, dus tijdens dat de diaken de Paulinische brief aan het lezen is, is de priester bezig met een wierookronde rondom de hele kerk. En de priester gaat eigenlijk rondom de hele kerk. Hij begint vooraan, gaat vanuit de linkerkant helemaal naar achter en komt weer terug naar voren vanaf de rechterkant. En dat is eigenlijk als gedachtenis of als herinnering dat Paulus verkondigd heeft in heel, eigenlijk bijna heel de wereld. Hij is een enorm grote reis gemaakt om het geloof te verkondigen. En ook zoveel heeft hij kunnen verkondigen in heel veel landen en heel veel christenen kunnen maken nadat hij eerst zelf de christenen vervolgde. Dus dat enorme verkondiging, de grootste, eigenlijk ook degene die de meeste brieven in de Bijbel geschreven heeft, 14 brieven, dat zien we daarom ook terug dat de priester rondom de hele kerk gaat. En de priester begint vanaf de linkerkant van de kerk, gaat naar achter en komt dan terug vanuit de rechterkant. En dat is puur dat eigenlijk door het geloof wat Sint Paulus aan zoveel mensen heeft verkondigd, mensen van duisternis naar het licht konden gaan. Zij konden zichzelf ook weer in het licht laten leven in plaats van in de duisternis. Dat is allemaal gaande tijdens het lezen van de Paulinische brief. Komen we aan bij de katholieke brief, die wordt dan gelezen door een van de diakenen en tegelijkertijd is er dan geen wierookronde door een priester. Waarom is dat? Waarom wel bij de Paulinische en niet bij de katholieke brief? Dat is omdat de Heer Jezus de discipelen opdracht gegeven heeft Jeruzalem niet te verlaten tot de komst van de Heilige Geest. Dus op dat moment bleven zij allemaal in Jeruzalem wachtende op de Heilige Geest. En zo ook blijft de priester dan in het altaar wachtend tot het einde van de katholieke brief. En dan komen we aan bij de derde brief, de handelingen, ofwel de praxis. En dan is er wel weer een wierookronde. En eigenlijk is de praxis, dat is dus een stukje waarin gelezen wordt uit de brief de handelingen van de apostelen. En tijdens de handelingen van de apostelen, zit al eigenlijk in de naam, worden alle handelingen van de apostelen destijds eigenlijk omschreven in dat boek. En de handelingen van de apostelen waren eigenlijk het verkondigen van het geloof en alle moeilijkheden daarmee. Maar deze wierookronde is niet zo uitgebreid als die van de Paulinische brief. Deze is namelijk beperkt tot het voorste gedeelte van de kerk en dat staat symbool van dat de apostelen, de overige apostelen, dus eigenlijk
vooral het geloof verkondigde in Judea en de omstreken daarvan. Sint Paulus in tegendeel, die ging echt overal in de hele wereld bijna verkondigen, maakte enorm uitgebreide reizen, maar de rest van de apostelen bleven eigenlijk beperkt tot Judea en omstreken daarvan. Vandaar dat de ronde van de praxis ook iets kleiner is, iets beperkter is. Wat wel interessant is, aan het einde van de ronde komt de priester niet helemaal terug tot in het altaar. En dat staat symbool van dat de apostelen allemaal buiten Jeruzalem eigenlijk gestorven zijn als martelaar. Zij zijn allemaal niet teruggekomen naar Jeruzalem om daar als martelaar te sterven, maar zijn buiten Jeruzalem gestorven als martelaar. En daarom gaat de priester niet helemaal terug tot het altaar. Hij wacht buiten het altaar, geeft vervolgens het wierookvat aan een van de diakenen en gaat vervolgens weer terug het altaar in. Komen we aan bij de vierde lezing van het liturgie van de woord en dat is het synaxarium. En in het synaxarium, zeiden we al heel kort, worden verhalen van heiligen van ons geloof voorgelezen. En waarom doen we dat? Eigenlijk zijn zij een voorbeeld voor ons. Zij zijn al voorlopers voor ons. Ze hebben het al die strijd al mogen ervaren hier op aarde en van al hun verhalen kunnen wij leren. Wij kunnen ze zien als een voorbeeld en ook hun verhaal gebruiken in onze spirituele strijd. Komen we aan bij het gebed van het evangelie. Deze hebben we natuurlijk al eerder besproken in vorig filmpje tijdens het avond- en ochtendwierookgebed, maar ik sta er nog even kort bij stil. De priester en de diaken gaan rondom het altaar als symbool van dat het woord van God voor iedereen in de wereld is. Het is bestemd voor iedereen, niet voor een bepaald volk, maar voor iedereen. En dan vervolgens zie je de diaken achter het voorhangsel staan met het kruis naar voren gericht buiten het voorhangsel. En dat is eigenlijk een symbool voor Johannes de Doper. Johannes de Doper was er al eerder voor Christus en verkondigde het geloof, verkondigde de komst van Christus al voordat Christus er was en deed dat zonder zichzelf eer te geven. En daarom staat de diaken achter het voorhangsel en zegt hij ook Stasite metavovo theo akosomento agio evangelio, waarin hij eigenlijk zegt sta op in Gods vrezen en luister naar het heilige evangelie. Precies een referentie naar Johannes die eigenlijk verwacht het woord, luister naar het woord wat er aankomt. En vervolgens wordt dus inderdaad ook het evangelie gebeden, uitgebreider natuurlijk dan de rest van de lezing, omdat dit ook het verhaal van God zelf is uiteraard. Daarna bidt de priester, oftewel in stilte, of als er tijd is ook uitgebreid, de drie grote litaniën. Wat zijn de drie grote litaniën? Dat is de eerste is voor de vrede, de tweede voor de kerkvaders en de derde voor de bijeenkomsten. En dat zijn eigenlijk de gebeden die wij nodig hebben voor onze kerk, om de diensten van onze kerk ook te ondersteunen. Wij hebben kracht nodig van God om deze diensten uit te kunnen voeren.
En dan zien we eigenlijk iets heel interessants. Aan het einde van deze gebeden zien we dat de priester het prosferien optilt en daaronder met het wierookvat wierook offert. Waarom zou hij dat doen? Dat is een hele mooie referentie van de drie Maria's die vroeg op de zondagochtend naar het graf ging voordat de steen open was met de specerijen. Dus eigenlijk staat dat symbool van precies naar wat zij toen hadden gedaan. En dat zien we ook terug in Lucas 24, vers 1. En op de eerste dag van de week gingen zij heel vroeg in de morgen naar het graf en brachten de specerijen mee die zij gereed gemaakt hadden. En sommigen gingen met hen mee. Dat is eigenlijk precies wat de priester doet. Hij tilt het prosferien op en kwam heel vroeg eigenlijk, voordat het al bekend was dat de Messias op zou staan, kwamen de Maria's met de specerijen. In een notendop was dit eigenlijk het liturgie van het woord. Hier zien we dus eigenlijk dat ook de Bijbel enorm betrokken is in de liturgie. We zijn niet helemaal losgelaten van alle Bijbelse en tradities van het Oude Testament, want die zien we ook steeds terug in onze liturgie. Ik hoop dat jullie genoten hebben van dit filmpje. Ik zie jullie graag terug bij het volgende filmpje over de liturgie. Glorie zijn God, tot in eeuwigheid. Amen.